wat nog? Wat kan hij nog koken? Een kast in een pot. En een roos in een proos. En een man in een pan. En een tablet in een tablet. En een tafel en een? Tafel. Dat bestaat niet, een tafel. Wat een wafel. En een tas in een pas. En een tas en een pot. En maar je pap. In een pond. Zet maar je pap. En een rondjes en een prontjes. Kom ik je pap. Mag ik nog meer melk dat ik beloofd het opeten? Ja, en maar het is schat. er